Hi, ik heb tips en tricks om makkelijke lumpia te maken. Dus kom, we gaan even spullen halen, boodschappen doen. Let's go! Aan het knippen, kippenvlees. Even een stuk maken in kleine stukjes. Dat is mijn tip. Waar is mama? Lekker. Proef eens. Lekker hè? Goed zo. Nou. Lumpia met limoncello. Dat is weer goed. Eet smakelijk en probeer mijn recept. Dag!